Minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken wil de mensen die in het westen en het oosten van ons land protesteren beschermen. De mensen zijn in dienst genomen van de overheid en zijn een aantal maanden niet betaald. De bewindsman neemt de actievoerders niet kwalijk en zegt dat ze door de vorige regering in dienst zijn genomen om stemmen te winnen. Noor Mohammed wijst er echter op dat de vorige regering geen geld heeft achtergelaten om de mensen uit te betalen. De minister gaat een onderzoek starten en vraagt een maand de tijd daarvoor. Ik vraag de mensen om te luisteren naar het gezag van het ministerie en niet naar politici die met onze voertuigen weg zijn gegaan. Toch? Die via de app bezig zijn, via Facebook. Toch? Die deze burgers niet vertellen wat ze hebben uitgehaald. Daarom vertel ik u wat ze hebben uitgehaald. Toch? Ze hebben geen geld achtergelaten om die mensen te betalen. En daarom is er een verzoek gekomen dat deze grootschalige fraude, corruptie, ik wil onderzoeken. En daarvoor heb ik als minister gevraagd een maand. De burgers die op straat zijn, ga ik beschermen. Daarom moeten ze naar huis gaan. Ik ga ze beschermen. En ik vraag ze dat ik een maand de gelegenheid heb om onderzoek te doen. Want zij zijn niet de schuldigen. Zij zijn misbruikt geworden door de vorige regering. Misbruik omdat ten eerste we niet eens weten of die mensen bestaan. Of ze rechtmatig een functie hebben gehad, et cetera. Ze hebben beschikking gehad om de stem te winnen. Het geld is er niet gebleven. Dus daarom ga ik de burgers vragen om de instructies van het ministerie te volgen. Want monin do de. Ik ga ze beschermen als minister. Toch? Maar het onderzoek gaat ingesteld worden tegen de politici die verantwoordelijk zijn. En dat is waar het om gaat. En daarom vraag ik de mensen van Kamoeine, van Koroni, van Nikeri, geduld een maand. Laat mij de vrijheid krijgen om het onderzoek te doen. Want zij zijn niet de schuldigen. Ze zijn gepakt en misleid geworden. Noor Mohammed benadrukt dat iedereen die gewerkt heeft uitbetaald moet worden. Daarvoor zal de regering middelen moeten zoeken. Voor nu zullen deze mensen echter moeten wachten tot het onderzoek heeft uitgewezen wat er precies is gebeurd. En als wij weten wat het onderzoek heeft vastgesteld, dan zullen de politici, gewezen politici die dit hebben uitgehaald, ter verantwoording worden opgeroepen bij de PG voor het gerechtsgebouw, bij de rechtsstaat. We leven in de rechtsstaat. Een tweede ding is, wat met de burgers gaat gebeuren, zij zullen volgens de eisen die het ministerie van Openbare Werken stelt, moeten solliciteren. Als je vandaag gaat op de web, misschien vandaag of morgen, zullen daar de eisen staan om binnen rechtsstaat, vrijheid van democratie, te solliciteren bij het ministerie van Openbare Werken. En aan die eisen gaat men moest voldoen. Nu heb ik beschikkingen, toch, waarvan ik niet weet of de mensen bestaan. Ik heb beschikkingen van mensen die meer dan een minister verdienen, toch? Dus er is heel veel gebeurd, maar de burgers ga ik in bescherming nemen. De burgers moeten alleen luisteren naar het gezag van het ministerie en niet op straat gaan. Dat is niet wat hoort in een rechtsstaat. Minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken. We spraken hem vanmorgen voor aanvang van de vergadering van de Raad van Ministers.